Hallo, mijn naam is Ruud en ik heb voor alle dronepiloten die met DJI vliegen een waarschuwing. Hallo allemaal, ik wil een ernstige waarschuwing geven. Er is namelijk iets gebeurd in Droneland. DJI had altijd een perfecte bescherming voor dronevluchten in omgevingen waar het gevaarlijk was of verboden. En DJI heeft sinds kort een update geplaatst op de apparaten. En daarmee is het dus mogelijk om gewoon weer tot 500 meter te vliegen in plaats van 120 meter beperkt. En op plekken waar je niet mocht vliegen, dan mag je dus weer wel vliegen. En je krijgt een lichte waarschuwing. Maar voorheen moest je daar dus vragen om toestemming. En werd je gewaarschuwd dat als je toestemming kreeg, dat je maar tot een beperkte hoogte mocht vliegen. Nu is dat er allemaal niet meer. En het komt er dus veel meer op aan wat de dronepiloot zelf weet. Je kunt tegenwoordig van die hele lichte drones kopen, zoals je hier ziet. Deze die vliegt nu op de hei. En daarmee kun je dus gewoon leuke vluchten maken en leuke dingen doen. Maar je kunt er ook heel gevaarlijke dingen mee doen. Als je niet oplet en je zit bij een vliegveld in de buurt of bij een militaire basis of boven mensengroepen of andere gevaarlijke dingen, dan kan het wel eens verkeerd aflopen. Je bent als drone-eigenaar en piloot ben je dus verantwoordelijk voor wat je doet. En dat kan hele ernstige, verstrekkende gevolgen hebben. Dus als je een drone koopt, zo eentje als dit, hè, hij kost wel wat, hij kan enorm veel, van alles en nog wat. Maar hij weegt maar 250 gram, of net nog niet 250 gram. Daarom kun je hem kopen en je hoeft dan geen vergunning te hebben om ermee te vliegen, omdat hij onder die 250 gram zit. En dat maakt het dus extra gevaarlijk. Dus voorheen was het dus beveiligd door de DJI en nu is dat dus niet meer zo. En komt het dus neer op de mensen die dat ding gebruiken. En als je ervan af weet wat je moet doen, is het een opluchting. Want je kunt dus nu makkelijker op plekken waar je dus weet wat je kunt doen, vliegen zonder toestemming en allerlei toeters en bellen. En nu gaat het gewoon zonder meer. Je doet een paar vinkjes op je afstandsbediening en het is klaar, je kunt gaan. En dat is echt niet van deze tijd eigenlijk. Want het wordt steeds drukker in de lucht. Als er een helikopter komt of een vliegtuig en het komt in de motor terecht, God weet wat er gebeurt. Het toestel kan neerstorten, er kunnen honderden mensen overlijden, alleen maar omdat jij het leuk vindt om te vliegen. Dus als u ouders bent van kinderen die zo'n ding hebben, of u bent zelf een ouder en u weet niet genoeg van het filmen, van het vliegen, zorg ervoor dat je een licentie krijgt, dat je een diploma hebt om te vliegen, dat je weet wat er dus allemaal bij komt kijken. Dan is het voor iedereen leuk en veilig en dan kunnen we doorgaan. Want anders gaat de regelgeving echt drastisch veranderen. Succes met vliegen. Het zijn dus hele leuke, fijne droontjes. Ze wegen heel weinig, nog geen 250 gram. Kunnen van alles en nog wat. Je kunt ze programmeren met prachtige resultaten in de natuur, noem maar op. Maar potentieel gevaarlijk. Voorheen had je ook altijd je telefoon nodig om via de telefoon toestemming te vragen aan DJI en aan de plaatselijke overheid, zeg maar, die daarover gaat. Dus ik ben even de naam kwijt. Maar dan krijg je toestemming om daar dus te vliegen, mits je verantwoording neemt. En je moet dan dus weten ook wat je doet. Telefoon niet meer nodig. Gewoon vinkjes aanklikken, niet wetend wat je moet doen, wat het voor consequenties heeft, en gaan. Echt niet goed. Echt niet goed. Let op uw kinderen als ze ermee gaan vliegen. Is niet goed. Makkelijk, maar niet goed. U bent verantwoordelijk voor het gedrag van uw kinderen. Dus ook financieel.